Zullen we staan even heen, jongens? Dan kunnen we even zien wat er gebeurt. En druk. En 2. En druk. En 2. En druk. 2. Blijf allemaal niet in, jongens. Wat daar wel liek, hè? 2. Oh. Hoe liep het? Beroerd. Ja. Man. Nee, het is beroerd. Ja hoor. Ja, ben je best wat in conditie? Nou, ik ben hem gelijk begonnen. Vakantie vol is wat. Drempel, drempel. Nou, dan net beginnen te pompen, ja, de Vries. Dat komt haast mooi. Nou? En nevens Mike, hoe stond die om voor het begin net inhouden? Ja, dat voelt me mooi, hè. Ik ben een rustig mannetje. Ja. Hij meent dat ik er ook ben, valt het wat mooi. Hoe verrent de training ontnood, hè? Ja, dat gaat wel goed. Zo lang ben ik nog net aan de gang. Dus, het begint er al wel een beetje op te likken hier. Nou? En binnen de nou etappes hier? Of zit er nog wat variatie in? Ja, er binnen per hele etappe goede etappes bij en er binnen per krijg naai. Dus ja, die moeten dan nog wat leren. Druk! En 2! En druk! Voor die de eerste keer, hoe vies het toch 2! Ja, nou, dat vind ik het wel mooi. Jawel. Eerst het wat volhouden? Ja, net zo, maar komt nog. Ja, omschreeuwen even, wat verneemst was er daar aan touw eerst? Ja, zeer reclame. Ja. En nou ja, ik moet natuurlijk nog wat leren, dus wel net super, maar wie weet komt het nog wel. Druk! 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 Wat is nou belangrijk bij touwloeken? Wat voor eigenschappen met je beschikken? Nou, een beetje karakter, dat is het eigenlijk wel, dan heb je een mooi begin, hoor. Je bent net van die watjes waar denk je van hoe nou druk museum of weet ik wat, dat wel net. Ja, en het is een beetje zo, het is teamsport, dus als het even net wil, dan moet je met je woorden denken van nou druk even iets meer en dan ben je direct weg. En als je wat krijgt, dat is nevens mij wel mooi. Ja, het is wel makkelijk als je een beetje krachtig bent, hoor. Pezige jongens, ja. Hier ben ik geen jongens met dikke pensen net, hoor. Hoeveel je dost er dit al? Een bliksem. 8 hier. Nee? Ja, 8 hier. Ja, van mij wel. Ja. En wat is er nou zo mooi aan de touwloeken? Dat weet ik nog niet. Nee, dan moet naar achter komen. Ik ben het elke keer weer, man. Dat weet ik nog niet, joh. Ik jij dat wel coachen, wil ik graag weer onderkomen. Jawel, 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 dat zullen we gewoon. Nou, dan doen we nog even een trekje. Ja, dat weet ik. Ik heb maanden gewerkt tot bijna 2 weken geleden aan toe om het te krijgen zoals het er nu bij staat. En het staat er nu, ja, ik vind, prachtig bij. We zijn hier in Veenklooster, in Galerie Noordvleugel. En daar staat opgesteld Circus Saracani in miniatuur. Dat Circus Saracani is in deze vorm is gebouwd door mijn vader, Bob Schelfhout. Als kleine jongen, zeg maar toen hij 14, 15 jaar was, toen ging hij een keer met zijn vader naar het grootste circus van Europa, het mooiste circus van Europa, en dat was Saracani. En mijn vader was toen zo onder de indruk dat hij besloot om het in miniatuur helemaal na te gaan bouwen. En het resultaat daarvan ja, staat hier nu op tafel. Mijn vader was een gezellige, charmante man die ja, met dieren in ieder geval alles kon. Hij was echt wat ze tegenwoordig dan een paardenfluisteraar noemden, maar hij kon met
alle dieren overweg. Of hij nou lama's moest dresseren of paarden of een olifant, dat maakte hem niks uit. Nee, maar hij had een paardenet. Hij had een paardennummer, ja. Hij heeft vanaf 1930 ongeveer tot 1995 in circussen gewerkt. Er was in Circus Strasburger was er een nummer met 12 hondjes. Die voerden een voetbalwedstrijd op. En toen dacht mijn vader van, als dat met hondjes kan, dan moet dat met paarden ook kunnen. En toen is hij met 1 paard begonnen om hem te leren trappen. En dat ging heel erg goed, alleen op het moment dat er een tweede paard bij kwam, toen wisten ze niet meer wat ze moesten doen. En dat heeft hij dan helaas moeten afboeken. Dat ging niet. Klopt niet helemaal. Het zit een beetje scheef. En er zijn alleen al het feit dat je damschijven pakt om circuswagens wielen te maken. Dat je een bedovertrek neemt om je circus tent te naaien. Dat je de spijltjes uit het wasrek van je moeder zaagt om masjes te hebben van de juiste lengte en de juiste dikte. Kijk, dat geeft aan dat het echt jongenswerk is geweest. Een jeugdwerk. Wat hier nu staat, dat is dus bijna 3/4 eeuw oud.